De perfecte selfie stick. Die is eigenlijk nog perfecter geworden. Als jij video's wilt opnemen terwijl je loopt en ook als je je handen vrij wilt hebben, als je stilstaat bij het filmen, is deze echt geweldig. Die stok is namelijk heel erg lang en dat is heel handig. In deze video laat ik je zien hoe je deze in elkaar zet en wat je eraan hebt. Ik ben Elisabeth, de videovakvrouw. In een wereld vol onzichtbare ondernemers is je eigen smartphone genoeg om jezelf een podium te geven. Precies voor de mensen die jij graag wilt bereiken. Dus abonneer je op dit kanaal, want ik help jou om je bedrijf zichtbaar te maken voor jouw toekomstige klanten. Het mooie van deze selfie stick is de extra lange stok. Die kan je, anders dan bij de meeste selfie sticks, uitschuiven tot wel 175 centimeter lengte. En dat betekent ook dat je hem op de grond kunt zetten en staand je video opnemen. En dan is er nog iets heel handigs aan deze. Dit is wat je krijgt als je deze set bestelt. De stick ziet er heel kort uit, maar kan dus heel lang. Dit onderdeel bestaat eigenlijk uit twee onderdelen en die haal je los. Dit stukje komt op je selfie stick en dit stuk komt eronder. Dat zijn de pootjes. En uit het laatste doosje komt de telefoonhouder. Die heb je dus niet nodig als je filmt met een camera, maar wel als je filmt met je telefoon. Je zet deze vrij simpel in elkaar. Deze komt hier bovenop. Pootjes eronder. Als je met een camera filmt, dan kun je die hier bovenop schroeven. Dit is een universele bevestiging voor camera's. Maar als je met je telefoon filmt, dan heb je deze er dus bij. Dus die moet hier nog bovenop. Telefoon erin en klaar. Je kunt gaan filmen. Het kost wel een beetje moeite en kracht om die stok uit te schuiven, zeker de eerste keer. Maar hij kan dus tot 175 centimeter lang. Nou, je kunt er dus mee gaan lopen. Goed, stevig, prima ding. Maar je kunt hem ook neerzetten. En als hij zo lang is, dan kun je dus ook staan. Je hebt wel een egaal oppervlak nodig, want op gras blijft hij niet staan. En je kunt dus kiezen. Wil je horizontaal filmen, voor YouTube en voor LinkedIn bijvoorbeeld, of verticaal? Dat kan ook allebei. Dit alles bij elkaar maakt deze selfie stick eigenlijk net iets perfecter dan die vorige selfie stick waar ik zo enthousiast over was. Maar als je die nou al hebt en je bent er blij mee, dan hoef je echt niet deze nu aan te schaffen. Alleen als je op zoek bent naar een nieuwe, dan vind ik dit echt een aanrader. Als je ook zo'n stick wil, laat dan even een leuke reactie achter in de comments onder deze video, want ik verloot onder alle reacties één zo'n selfie stick. En wil je weten hoe je goed licht krijgt als je binnen filmt, bijvoorbeeld met deze op tafel? Kijk dan even naar deze video.